Hey besties, zelfs iemand die normaal geen Surinaamse pindasoep lust, zou hiervan meerdere kommen eten. Vandaag maak je de lekkerste Surinaamse pindasoep. Let's go! Eerst beginnen we natuurlijk met de kip schoonmaken. Dat hoort gewoon bij het koken in de Surinaamse keuken, maar natuurlijk ook in vele andere keukens. Doe jij dat niet, dan is dat natuurlijk ook prima. Bij kippenvleugels is het belangrijk om dat gele laagje eraf te schrapen met een mesje en dan zie je ook deze viezigheid die er allemaal vanaf komt. Voor deze soep gebruik ik kippenvleugels. Ik vind dat heerlijk in soep. Maar je kunt natuurlijk ook kippenpoten of kippenbouten gebruiken. De kippenbouten natuurlijk wel hakken in stukken. Doe gewoon wat jij het lekkerst vindt. Het schoonmaken van het vlees duurt misschien een paar minuutjes langer, maar geloof me, je proeft echt verschil in het eindresultaat. Dus die extra moeite is het echt waard. Daarna maak je nog je kip schoon met citroen en azijn en spoel het echt goed af met water. En eerlijk, dat schoonmaken van kip is echt zo'n stap waar veel mensen geen zin in hebben. Maar zodra je later die rijke smaak van de bouillon proeft, dan weet je waarom zoveel mensen daar toch extra tijd in steken. Vooral bij soep proef je echt het verschil wanneer je kip goed schoongemaakt is. En dan is je kip helemaal ready om een lekkere bouillon daarvan te maken. Als eerst bak je de vleugels kort aan in een beetje olie tot ze licht beginnen te kleuren. Daardoor krijgt de soep straks veel meer smaak. En eerlijk, die stap maakt echt verschil hoor. Bak jij je kip eigenlijk eerst aan voor soep of gaat bij jou alles meteen in het water? Ik ben benieuwd, laat me het weten in de comments. Voeg daarna de ui, knoflook, laurierblaadjes en pimentkorrels toe. En giet nu meteen het hete water erbij, samen met de knoflookpoeder, uienpoeder, kippenbouillon en zwarte peper. Laat de bouillon nu voor ongeveer 20 minuten rustig koken, zodat alle smaken goed kunnen intrekken. En besties, als je houdt van dit soort lekkere recepten, vergeet dan niet om op de abonneerknop te drukken en zet ook je belletje aan, zo krijg je altijd een melding. Terwijl dit staat te koken, dan pel je alvast de bakbananen en kook je die voor 15 minuten totdat ze lekker zacht zijn. En wist je eigenlijk dat pindasoep oorspronkelijk uit Afrika komt? In verschillende Afrikaanse landen bestaat namelijk een eigen versie van pindasoep. Door de geschiedenis is het gerecht uiteindelijk ook meegekomen naar Suriname, waar we het weer een eigen karakter hebben gegeven. Zelf maak ik thuis trouwens ook regelmatig de Ghanese versie van pindasoep. Die vind ik persoonlijk iets lekkerder, omdat die minder zwaar aanvoelt op mijn maag. Daar gaat vaak ook een tomatenblend in, waardoor de soep wat frisser wordt. Dus als jullie die versie ook willen zien op mijn kanaal, laat het zeker weten in de comments. De bouillon heeft inmiddels ongeveer 20 minuten gekookt en die geur, te heerlijk. Dus nu mag het zoutvlees erbij. Zorg wel dat je die van tevoren even uitkookt. Dat kan gewoon in een snelkookpan of een multicooker. Ik zet de linkjes van de pannen ook in de beschrijving als je interesse hebt. Het zoutvlees kook je voor ongeveer 10 minuten mee. Terwijl je dat doet, maak je alvast de pindakaasmix. Hiervoor gebruik je een combinatie van Surinaamse pindakaas, die is wat pittiger, en gewone pindakaas. Daar voeg je heet water aan toe en roer je alles goed door totdat je een mooi glad mengsel krijgt. En ik zal ook even uitleggen waarom je dit eigenlijk apart doet. Want als je de pindakaas meteen in de soep doet, krijg je sneller kleine klontjes en mengt alles minder goed. Vooral omdat je hier twee verschillende soorten pindakaas gebruikt en je wil die smaak van allebei natuurlijk goed in je soep hebben. Door alles dus eerst goed te mixen met water en glad te roeren, krijg je straks een veel betere structuur in je soep. Dus neem hier gewoon lekker rustig de tijd voor. Als het volledig glad is, laat je het nog 5 à 10 minuutjes zachtjes koken tot het weer iets dikker wordt en deze structuur heeft. De bouillon is inmiddels klaar en heeft ongeveer een half uurtje gekookt in totaal. Nu gaan we de bouillon eerst zeven. En eerlijk, dit is gewoon een persoonlijke voorkeur van mij. Ik hou niet zo van die losse stukjes ui, knoflook, pimentkorrels, laurierblad die later nog in mijn soep rondzweven terwijl ik aan het eten ben. Alle smaken zitten inmiddels al in de bouillon, dus die stukjes hebben hun werk ook al gedaan. Door de bouillon even te zeven krijg je een mooie gladde soep, terwijl alle smaak gewoon behouden blijft. Maar ben je juist iemand die dat lekker vindt, dan kun je deze stap natuurlijk gewoon overslaan. Doe daarna de kip en het zoutvlees weer terug in de gezeefde bouillon. De pindakaasmix mag er dan ook gelijk bij en wel goed roeren, zodat de pindakaas helemaal oplost. En vanaf nu begint je huis ook heerlijk te ruiken naar pindasoep. Doe dan nog wat kippenbouillon erbij, een peper erbij en selderij. En laat de soep dan rustig zonder deksel verder koken, zodat hij mooi kan indikken. Pindasoep hoort
namelijk lekker romig te zijn en niet dun zoals gewone bouillon, maar ook niet weer zo dik dat je lepel rechtop blijft staan. En blijf ook altijd proeven, want iedereen maakt zijn pindasoep weer anders. De een houdt van wat meer pindakaas en de ander juist wat meer peper. Hoe eet jij jouw pindasoep het liefst? Extra pittig of juist wat milder? Laat me het weten in de comments. De bananen zijn inmiddels lekker zacht geworden, dus die kunnen we gaan prakken. Prak ze goed fijn totdat je een soort stevige bananenpuree krijgt waar je mooie balletjes van kunt vormen. En voor de mensen die dit niet kennen, de balletjes heten dus tomtom. En tomtom wordt gemaakt van gekookte bakbananen en wordt heel vaak gegeten bij Surinaamse pindasoep. Zelf gebruik ik graag 2 groene bakbananen en 1 gele. Daardoor blijft de tomtom lekker stevig. Maar krijg je ook een klein beetje zoetigheid van die gele bakbanaan. Maar er zijn ook genoeg mensen die bijvoorbeeld 2 gele bakbananen en 1 groene gebruiken. Dat is uiteindelijk gewoon een kwestie van smaak. Dus maak hem vooral zoals jij hem het lekkerst vindt. De soep is klaar, de tomtomballetjes zijn ready, dus we kunnen ons kommetje gaan opdienen. Nu ben ik eigenlijk wel benieuwd. Eet jij jouw soep met tomtom en rijst of eet je het alleen met tomtom? Ik vind tomtom persoonlijk al zwaar genoeg, dus ik eet mijn pindasoep eigenlijk altijd alleen met tomtom. Maar iedereen heeft daar weer zijn eigen voorkeur in, dus laat me het vooral weten in de comments. En eerlijk besties, deze soep heeft me echt verrast. Normaal gesproken ben ik niet de grootste fan van Surinaamse pindasoep, omdat ik hem heel erg machtig vind. Maar deze versie was zo lekker geworden, dat ik uiteindelijk gewoon meerdere kommetjes heb gegeten. Dus als je hem gaat maken, laat me zeker weten wat je ervan vond. Like en deel deze video natuurlijk met iemand die gek is op pindasoep. En vergeet ook niet om te abonneren door op mijn logo te drukken. Volg me ook op TikTok, Instagram en Facebook voor meer foodie vibes. Ciao!